Welkom weer bij Zomer in Limburg. Nou, Zomer in Limburg is niet alleen maar in een tentje of op de camping of aan het zwembad hangen. Zomer in Limburg kan bijvoorbeeld ook zijn logeren in een bungalowpark. Nou, dat doen er duizenden uit Nederland. Die komen allemaal naar Limburg toe. En Limburg heeft een aantal bungalowparken. En Noord-Limburg heeft de meeste. Vandaag en morgen zijn we te gast bij bungalowpark Lohorst. In Horst natuurlijk. En morgen gaan we kinderen entertainen en vandaag gaan we sporten. En wie mij een beetje goed kent, weet dat ik daar ontzettend veel van hou. Dus we gaan zo even in het zwembad kijken, we gaan ook klimmen, we gaan golfen, we gaan tennissen, we gaan fietsen. Nou, er staat van alles op het programma, dus laten we het maar snel doen. Tropisch zwembad, daar gaan we. Daar zit goed hoor. Zit goed. Laten zo. Stoppen, ja. Darf ich auch einen, ne? Ich habe noch nicht gegessen heute. Danke. Nou, daar is het zwembad. Lekker gezwommen? Ja, wunderbar. Wunderbar, ja. Het zijn allemaal Duitsers hier. Ik heb alleen nog maar Duitsers ontmoet vandaag. Lekker gezwommen al? Huh? Lekker gezwommen? Nee. Nog niet gezwommen? Nein. Oh nee, ook weer Duits. Jeetje. Auf Deutsch? Auf Deutsch, ja. Auf Deutsch? Oh, Duitsers. Auf Deutsch? Deutsch? Of Nederlander? Oké. Jullie krijgen golven. Nederlanders? Hè? Maar wat vind je nou zo leuk aan een bungalowpark? Ja, wat is een leuk bungalowpark? Het is lekker in Nederland ook. Lekker water, dus je hebt binnen wat en je buiten wat. Jongens, kunnen we een hemelsnaam hieruit? Ik zweet mij echt helemaal kapot. Ik ben kletsnat. Jo, jij ook. Jij hebt ook het zweet door je oksel staan, zie ik. We gaan, benauwd ook nog. We gaan snel naar buiten. Wat gingen we buiten ook alweer doen? Golven. Oké, we gaan... Sorry. We gaan golven. Ik begrijp eigenlijk helemaal niet waarom massa's Nederlanders dit leuk vinden. Gaan of zo. Gaan we nu proberen op de green te krijgen. Echt een ontzettende slimiel eigenlijk nu. Ik stel voor dat we meteen overgaan tot het putten. Kijk, het kleine werk, het midget golf zeg maar, dat lukt me dus wel. Dat was het golven. En nu met de fiets, waar je door het hele... Sta je nog? Gaat het nog? Met de hele fiets kun je door het park gaan naar de sporthal. En daar gaan we eens lekker klimmen. Ik zie hier nog wat tennisbanen daar. Nou, dit zijn nou de typische bungalowhuisjes, hè? Met zo'n gezellig kleedje op de bank. En een haardvuurtje erbij. We gaan op deze bank kletteren, ongeveer 10 meter hoog. Wordt dit ook strakker, de benen? En niet te strak, maar om comfortabel blijven zitten. Dus gewoon een beetje aantrekken dat je niet gaat schuiven. Ik weet wel één plekje waar ik me nou niet echt comfortabel voel, maar... So, die Beinlüfte sollen ein bisschen angezogen werden, aber nicht richtig stramm. Oké. Ik zou zeggen, veel succes. Maar welke moet ik nou pakken dan? Zelf kiezen. Onder op de wand staat een bordje. Ja. En dan kun je zelf zien hoe moeilijk Groen. dit zelf maakt. Dus je kunt het alleen Groen combinatie is misschien wel handig. Bovendien heb ik hoogtevrees. Ik laat hem niet los, hè? Wow.
Oké. Ja. Ja, heb ik. Oké, omhoog. God, Molly. Sorry hoor. Een beetje schudding aan. Even hem gehad. Dit is zo vermoeiend. In het begin denk je van nou, ik klim zo omhoog. Maar halverwege... Maar wil je wel een hoogtevrees niet slecht, hè? Nee, half Limburg denkt nu wat een watje zeg. Zo. Ik weet het niet met dat sporten hoor, dat is toch niet zo aan mij besteden. Ik kan me best voorstellen dat heel veel mensen dat leuk vinden. Maar ik moet toch denk ik iets anders gaan doen en nooit meer gaan golven. Dit was de eerste dag in Bungalow Park Lohorst. Morgen ga ik kinderen entertainen, dat vind ik dan wel weer heel erg leuk. Ik ga iets doen met Clown Billy, geloof ik. Hier op het podium, daar zitten dan 10-tal kinderen. Dus dat gaan we morgen allemaal zien bij Zomer in Limburg. Graag gedaan. Welkom bij Zomer in Limburg. Gisteren waren we ook al bij Bungalowpark Lohorst in Horst. Toen hebben we gesport, dat ging niet zo goed. Vandaag gaan we kinderen entertainen, vandaar dat ik er zo uitzie. Ik zie eruit namelijk als Victor, het vriendje van Clown Billy. En Clown Billy die verzorgt hier elke dag een show. En er is ook nog een vriendinnetje zo meteen bij, Esther. Zo. En Victor is ook klaar. Laten we maar eens snel naar de kinderen gaan. Eerst gaan Billy en Esther op, hebben we afgesproken. En ik moet nog even wachten, want de kinderen weten helemaal niet dat ik kom. Dus we moeten even wachten, dus misschien kunnen we het van een afstand ergens wel zien. Kunnen we het daar zien? Hey Billy. Hey. Hey. Hallo. Ik was wat te laat. Ik heb zo hard moeten werken met goochelen. Oh, ik heb hele gave goocheltrucs met balletjes. Oh Esther, ik heb een hele nieuwe goocheltruc. En dan laat ik zo mijn hoofd helemaal verdwijnen. En dan komt het hier, komt dan mijn hoofd, komt dan zo weer uit. Even chips. Ja, dan moet je even vragen, dat is meneertje Gips. Chips. Mag ik een chipje? Willen jullie ook een stukje? Oh, kijk eens. Oh, ja, lekker zeg. Stef? Maar wie van jullie kan er een beetje dansen? En wie van jullie durft er hier op het podium te komen dansen? Nou, kom er maar eens allemaal bij dan. Kom maar. Kom er maar op. Kom maar dansen. Oh Esther, ik mag meedansen. Ja. Kom er maar bij, hoor. Hé, alle koekaperen, alle prutseltjes op het podium. Kom je er ook bij? Kom maar samen. Hartstikke gezellig. Kom maar. 1, 2, hopsakee. Ga je meedansen? Kom maar meedansen. Hop. En klappen en springen tegelijk op één been. Oh, dat is wel moeilijk En hoor. klappen en springen op één been en een rondje draaien. En dan word je de andere kant van, dat is niet duidelijk. Nou, entertainmentdag voor de kinderen. Ik heb net meegespeeld in het verhaal van Clown Billy. Die kinderen zijn daar nu nog. We komen zo meteen hier naartoe om pannenkoeken te eten. En daarom maak ik er alvast een paar. Ik maak er ook alvast eentje voor John, die staat nu naast me. John, wat voor functie heb jij hier op de Lohorst? Ik ben leisure manager hier. En wat houdt dat in? Nou, leisure manager houdt in dat ik eigenlijk verantwoordelijk ben voor alles wat vermaak is voor alle kinderen en alle gasten op dit park. Ja, dus wat we vandaag en gisteren hebben gedaan bijvoorbeeld. Ja. Alles wat we vandaag Ik maak vast een pannenkoek. Ik doe er spek op. Is dat oké? Vind ik lekker. Beetje kaas erbij. Ja, als jij de kaas vastpakt. Hey, wat maakt het nou zo bijzonder om voor zo'n park te werken? Nou, geen enkele dag is hetzelfde natuurlijk en geen enkele gast is hetzelfde. Ja. Dus dat maakt het heel bijzonder om gewoon voor die gast bezig te zijn en ervoor te zorgen dat ze eigenlijk een onvergetelijk verblijf krijgen op dit park. En als de zangles gaf, dan zong ik steeds het best. In al die liedjes was ik dan nog beter dan de rest.
Maar je moet dus constant een ander programma verzinnen. Ja, Dat is eigenlijk het moeilijkste. ja, maar het is het moeilijkste, maar ook tevens het leukste. Want je kunt natuurlijk heel je creativiteit erin kwijt. En het mooiste is om dan, net zoals we het er net zagen op het podium, al die kinderen die aan het lachen waren, die echt aan het kijken waren wat je aan het doen was. En je hebt het zelf ervaren, het springen, het dansen van die kinderen, die lachende gezichten, is echt heel mooi. Vond je het leuk, Mickey? Ik vond het heel erg leuk. Maar, ja, de zomer. Ik ga snel weer oefenen met goochelen. Dag, Polly. Dag, Ashley. Dag, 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 dag. Nou, 2 dagen Logos zit erop. Dan wordt er ook wat lekkere... Oh, dopje eraf natuurlijk. Hey, hartelijk bedankt voor de gastvrijheid. Ja, Ik vond graag gedaan. het erg leuk. Ik had het de kinderen ook een beetje leuk vonden. Ja, absoluut. Je weet maar nooit. Ik heb ze zien lachen, dus Oké, smakelijk. dank je. Dit was de zomer in Limburg voor vandaag. Morgen zijn we er natuurlijk weer. Waar we dan zijn, weet ik nog niet. Maar we gaan gewoon weer de auto binnen en kijken dan maar waar we uitkomen. Tot morgen.